voor mijn huis te chillen, ja met een tamma in de sap. En zag een oude vrouw langslopen met 1 marktas. De ochtendzon was fel, haar tas leek wel zwaar. Ik liep haar toe, sprak haar aan en droeg haar tassen voor haar. Ze zei, Tantje mi boy, ik vind het een grote eer. Tegenwoordig zijn ze druk, ze helpen niet meer. Het leven was zwaar, mijn portemonnee wordt licht. Ik heb gewerkt voor het land, toch is mijn euro geld niks. Ah nee, je hoeft het niet te vragen. De druk is groot, er hebt niemand om over te praten. Heb mijn lieve man vorig maand moeten begraven. Ze stopt voor de straat, keek me volle moed aan. In de hoeken van haar ogen verscheen er een dikke traan. Het raakte me diep, maar ik begreep haar pijn. Een oude vrouw met zoveel leed kan ook nooit goed zijn. Huh? Damn, look, Sami Condensati. In een crew, tomorrow, man, dingen fetti. We kree, Sranan, grong, e kree. Damn, look, Sami Condrewani. Dingen bro, komor, Alexander Prani. We kree, Sranan, grong, e kree. Kijk, het gaat niet goed in Suriname, dat weten we. De meest gestelde vraag nu is wat eten we. Er wordt gesproken, maar niemand kan het regelen. Iets gaat heel erg fout, daarom zijn we al boete. We doen ons voor als één land, maar zijn verdeeld in groepen. De meeste negers zijn bang voor een hindoe-leider. Een Maron-president willen de hindoes mijden. Beide groepen laten zich niet door Javanen leiden. Het land slaapt niet, nee, want er is wat aan de hand. Eén etnische groep met veel macht is gevaarlijk voor het land. En mijn politieke leiders doen vaak gieren. Zie mijn volk als kadaver en zij als gieren. Praten hoog Nederlands met hun laag denkniveau. Zien er slim uit in hun pak, maar dat is heel vaak niet zo. Oppositie, coalitie, ach, iedereen die toon. We moeten snel wat aan doen en ook situatie. Damn, look, Sami Condensati. In een crew, tomorrow, man, dingen fetti. We kree, Sranan, grong, e kree. Damn, look, Sami Condrewani. Dingen bro, komor, Alexander Prani. We kree, Sranan, grong, e kree. We werken 's morgens vroeg tot in de late uren. Wat we verdienen is om ons weer naar het werk te sturen. Ja, het is veel meer werken voor veel te weinig geld. Terwijl beleidsmakers falen voor heel veel geld. Mijn beste maat heeft me afgelopen dag gebeld en zei het gaat niet goed, scrap, ik ga het niet meer halen. De euro stijgt en kan mijn huur niet meer betalen. De mensen voelen het, maar velen durven niet te praten. De hele tijd maar schuilen achter hun Facebook status. Je weet toch hoe het gaat, dus ik laat me horen nu. Omdat mijn land te zwaar heeft, dat meer dan 30% van mijn mensen in armoede leven. Dat is niet alleen mijn stem, maar het gehuil van het volk. Ik ben slechts een medium die hun pijn vertolkt. Hè? I'm better Juni. En wat dan? Libi contra no, libi con heavy no, alibi lai so many so good day na Sranan. No de tak you awan, no be sweet Sranan, biala ja no ma percite na pres pe betan. So many negri sai ni praxeri, do no mas tribi. Taki, afsale quinti, uno be anki, familiari salek, watra guefuso so, sa ukandu, ai misrana. Goed opgeleide mensen worden nu vaak boos, want op de schoolbanken kregen ze heel veel hoop. Nu ze werk gaan zoeken horen ze heel vaak nog. Er wordt vaak gezegd de jeugd is de toekomst van morgen, maar de jeugd van gisteren zit vandaag vol met zorgen. Ik zie hogeschoolden werken in supermarkten, terwijl oudjes met Milo-diploma wetten maken. Het zijn bejaarde leiders met grijze inzicht. Hoe kan de jeugd zijn plek pakken als je met 70 in zit? Mijn land bloedt en leidt aan economische pijn. Beloftes worden gebruikt als pijnmedicijn. Oh God, Kadomi en Karyumikba of heet je Allah, Krishna of Jehovah. Met de oru en de mafu piep, luku saipsa op papa penger. Kijk wat ze met het land doen, vader Lasman. Luku sa de douanga contra Iden Sumita. Kijk wat ze met het land doen, oh Eddie Bruma. Kijk wat ze met het land doen, papa Tauchi. Luku sa de douanga contra Ube Kree en Steba Mati de we Kree again. Samakanenge. Goedemiddag Sranan, goedemiddag volgers. Zondag 6 juni
Ja, ik leef helemaal in jullie, maar goed. Iedereen de groeten. Ik ben een beetje moe, maar toch, me hoor me naar mijn woord. We zijn bijna, we zijn net 5 uur. Ik probeer aan mijn woord te houden. Want ik was constant bezig te werken door de hele lockdown. En overal zie je drukte ook hoor. Maar goed, ik heb vernomen dat het een drukte was van spuitjes geven. Allemaal go lontek spuiten nou. Wie is er nou vanuit Nederland en buitenland? Een goede avond. Alles maar een sweet day. Voorzichtig met tante Kauno. Uteka day rustig. Ik heb een jarige trouwe volger van me. Meneer Sital, een sweet day. Ja. En ik heb ook gesproken, want je weet, ik loop takanga. Van mij de kritisch en ik kwam aan fout. Ik ben maar een mens, ik maak ook fouten. En meneer Wolf van Coroni, 70 jaar plus. Meneer Wolf, heel veel respect voor u. Ik kom nog met je in discussie, heb ik een afspraak met je gemaakt. Maar ik loop even bij meneer Wolf. Ik denk dat iedereen ook gecorrigeerd moet worden, sorry. En meneer Wolf, takangami, en we discussiëren. Deels had hij gelijk, deels had ik gelijk. En we hebben gesproken. Maar, volgers, je leert van ouderen. Toch, want hij was niet eens met wat ik had gezegd van corona. Kan. We leven in een democratisch land. En ik hou van democraten. En meneer Wolf heeft me een aantal dingen gewezen. En ik heb meneer Wolf ook uitgelegd. Ik vind het geweldig. En elke volger, ik heb ook een volger die me heeft gebeld hoor. Zijn naam ben ik kwijt. Ik heb het op een blaadje geschreven. Maar ik heb ook met hem gesproken. En een volger vanuit Nigeria. En hij vroeg me een paar dingen en ik heb hem zitten uitleggen. We leggen maar uit. Dat politiek en in Ulukbunanga leiders. Ze hebben 3 agenda. Na 3 visie. Want hij kon dat niet. Maar mijn mama begrijpt papis dat hij. Dan leggen maar uit. Ze bedoelen na 3 agenda. Na 3 visie. En ama beaming. Mi hoop dat ik maar kon live. Dat ik kon leggen uit dat ik sami tegen man. If mi fout. Of mi no fout. Ja. Want niet iedereen hoeft eens te zijn. Ja toch, nou man af de eens naar mij. Allemaal hebben eigen denken. En mi breedte dat me op deze soort kritische volgers die zie. Want als je gaat in Sranan en wat ik wil in Sranan, dan moet je ook je moet zeggen arki allemaal toe, like Sranan. Mi deja no me vertegenwoordigen Sranan, kan er wat trauma komen in het systeem, allemaal wat trong. Een leider, een voorzitter, ook toe, kan go. Maar als ideologie, dan zou je bezig, lekker wisranan. Dat moet staan. Want als dat niet is, dan moet je change. Dus meneer Wolf en die andere heer vanuit Noord. Ja, hij was van Noord toevallig. Thank you. En Milovatori. Volgers, Wisranang. Sorry, ik ben een beetje moe, dus ik probeer, want ik me beloof, daar ben ik op dat, maar goed, ik beloof dat ik kom. Jere walo sani, en me behandel, want toen zijn fos ik tapa, wat item. Wanneer leiders en politiek geplaatste personen, dan moet ik verantwoord toe.
Dat je moest maar tjara verantwoord toen aan een voorbeeld. Je nou verwacht van volk. If you ne tjari you stref lek leider. Lek verantwoord toe van kondre. A volk o jompo. A volk no arki. Je nou kan tegen volk. En volgens mij de videobeelden dat de ook. Smij feest in club. Min elkaar neem. Want mi ziet dat tegen kan en maar vallen aan. En mi nou fire edeman. En me probeer mi gedrag mi rustig. Want in een contact dan sap to review. Noord en feest. Scout to e go. Dan mij bels. Wan bigi politiek man. Scout to aviv gwe. Dan zij je verwacht. Voor op cheese scout to man. Van Edouard Rocco. Wat tra feest. Tra man politiek man go live. De man is sheng. Tak op cheese poti man sa dena oso. Sa is struggle. En you a feest. Dat you a feest. Me actie misref af. If wapa ati. Nanga de libisma. No de. Alla ondernemer frustreer. Alla man se hustle en frustreer. Alla de chima se ser gruto en frustreer. Dat aantal van uno. Toch? Want uno mag 3 soppie wel. Uno mag 3 champagne wel. Maar regering uit tijdrijp sma. Dat de mag bij soppie. Soppie no mag serie. Als soppie palen no mag serie. Voor me dressie. En op chima sa dena also. Wel wat 3 want chi soppie. En dan weet je maar no mag serie soppie. Dat uno een feesten. We drinken soppie. Regering. Verantwoording. Uno sap regeer. Uno sap communiceer. Sana saf uno. Teme op een manting. En tel bi wan buurti. Pes maar de afhankelijk. Voor ser wan chisamo voor den doro. Voor go doen een hustle. Voor ruim wan prasi op ama verdien wan baartje to baartje. Dan wan to toppers. Wan to toppers. De mijn feesten. Weekend. Tanga 6 euro mating. Tanga 5 euro mating. En de ping of me. Naga de pakira. En ze gaan ook lekker mee. Want ze moeten filmen van me. Dus uno kon tijd tak aan het troe. Wat is mijn film gibt op? Lek van mij tijd hoe eerder ba. Wie Sranan. Mijn lobby volgers. Ano vriendeling die wie Sranan. Ano smafu. Trakondre die wie Sranan. Na de Samsmaf NPS. Na de Samsmaf VAP. Na de Samsmaf Perchaluhur. Sa atikya kondre. Na nga ala de trapartij. En de mano machi. Van we go om. Na nga den libisma. Sa uno guastrati. Gotako redder. De wet taki red Suriname. Toch? Na datu taki toch? Na datu taki. Mensen arki jasrebe. Mutta herhalen. Mutta herhalen. Dat we wala. Maar mutta herhalen.
regeren. Na unutaki. Want u sap zou begon miti. En u beloven volk. No de. Vanaf monde olieprijs oppo. Benzineprijs oppo. Vanaf monde a douanekoers na 21. A dorose koers mi bet taking. Mi taking sebi mun fos terug. En mo kara mane kalan voor DSB. Nanga ete wan tumang, mama na den mo kar wel. Mane kalan DSB mi tega man. En ik ko uit. En ik ko alle de sasa met ik ko uit. Uka actie mane de man sasa mane kalan. Mi tega kursis ook wat 25, 30, 35. Mi tega man. Mi tega man tu. Tak anoluk of vast de man se chades refi. Anoluk. If in de 60 mo regering mek fout ba. Nanga depotisme, nanga familie sani, nanga no sab go on nanga libisma. En vooral ino go on nanga gromma boom. Asem natuur. Asem karma sa uneshi. E bigi draiko te kikba. Daar werd een unokos atra regering. U dusani. Want we push man na pos. Mix man ati e kree. En de sens ma. Sa we puru. Zij kon een Sranan. Die wel een hart hebben voor Suriname. De sens ma kapot. Je de sanfo moest go door. Top. Corruptie moest go door. Want het gaat gewoon door hoor mensen. Alles gaat gewoon door. En nog erger. De man is ja, professor van stelen. Een aantal van ze hoor. Maar onhul wat toestand pakatuiki. Mosoro wat toestand. Wat dan vind dat we menen aan een volk. We praat pakket. Omes mij praat pakket. Once mij kies 60 pakket. Tras mij kies 80 pakket. Trawa ik kies 4 pakket. Trawa ik kies niet eens wan voor een poot. De minister voor Sociale Zaken. E prat pakket. O dek afvallen kon teke ja. Maar o dek oma baya volk baka. We vergeten no de alasande op Facebook. Smai kon moro koni. O de na de don san voor 20 jaar. Na 15 jaar terug. We kon kislibis ma baka. Dat hoe denk je, regeren? Aso was ma bais ma yeye. Uma bais makra. Huh? Sorry si wat tak bapala sa mami de voorzichtig op Facebook wat die if tak bapala sa ni. Dat dadelijk daw wan strotoy. Ja toch? Dadelijk daw wan strotoy. Want die mag tak bapala sa ni. Want je gaat de regering dit, regering dat. Volkers kom je begin leggen uit. Nou, de voorbereider. Trouwiki. Dan op kost de snezi. En op kost de ondernemers. En op kost Noah Mamoro. Want er is een minister van HI. Die komt helemaal niet communiceren. Een minister van HI ne komt taki. Want de centrale bank 3 koers de mo bepalen wandi. Je pot alle de handelaar. Alle de mensen doen business. Dus mi wiki dan 9 euro. Dan moet je brede 5 golu. De van koers op 12 euro.
Dan mimsera brede 57. Data akkoord op een 7 euro. Dan op dan moet je brede 50 golu. Dus alle de man zij produceert. Alle de man lek van aan de bakkerij. Alle de man zij mek sani. Dus man zij mek de koeken also. Wat a blongo op. Drille is one day. Wat une exporter. Wat wapang minister van Sibop. Die weet niet ook wat hoor. Want de pasra kunnen namik ba. Me konen tapu. SM kisa briefie. De pasra kunnen namik tapu ba. Volgers. De mas rancuneus. Morgen NDP. De mas rancuneus. Morgen NDP. Met taking. De nasap next. De mannen krauw. Aasgieren. Alleen maar aasgieren zijn ze. Eigen belang. Tegen de mij taki no brief ding. No brief ding. Allemaal op mijn eigen versie. Te de tak versie bisma. Te de draide versie. De op mijn trafessie. Dat de tron labaria. De tron chaprahas. De tron vernietigers. Want de denkt dat de kies unu. Una bandru. Una kona wahang. Uta feta usrefi. Da yoshifa do seru baka. Do seru baka. Era? Una taka usrefi. Era? Nogo kuskuli blakamas nesi. En dat de mas lobby. Speel uit. Poto uit elkaar. Hey, dape, hey, ay. Sosogi eigen belang. Sot leider kontak aan uno. Sa op sa awiki disi. Noa, ushiwama? Ushiwama sa kontak aan uno? Ushiwama sa kontak over a koers? Ushiwama sa kontak kita kiere no? Desmasa ne roko wapina? Wapina extra? Uno mako uit ng 100 golu. 9 Juni no. Meron takwa bigi bombel o sutu in Sranan. Die mannen gaan bomben schieten. Want er is feest. Er is een verrassing voor iedereen. De mo Juni. De mo puren fubaka. De mo jiti golu. De mo pur 12,50 ne baka. De jungo suka 2,50. En misabdak de ma de bezig na ngami. Nanga rancune. Misabi. Yaya fasi de man de bezig na ngami tu. Ma. We lukude. We longo tek money to. Verhoog het to. Do verhoog na om 1%. Maar tede ko tek baka. De mi teguk ba. Tede ju tikolu dok tek 12,50 voor you. IJselijk volk. Stabiel. En ook kan een verhaal dat je met Kopenhamerstraat broodje, je met Kopenhamer rivier broodje, dapper broodje, je met een stadion gisang, no de. Una broodje naar een stadion van Odu, wat een stabiel koers van Odu. Gezondheidszorg moet stabiel, yang moet stabiel. Dat wat we regeren moet zorgen. Dan kan een popje verhaal. Dan alles soort verhaal. Want die andere karakter wordt ook verhaal. Trein, biggie highway, IT-baan. En constant worden voor gehouden. Constant. San, weet je, wie Sranan lek. Legi, dus de smaf wie Sranan. De chima. De man is de legi, no? Ja, no? Regering. Des ma brainy, no? Des ma neshi, no? U denkt dat ik wel libis maar voor de gek. Ah, ina sa zou doen. Wat blok aan Facebook page me. Want misschien dat ik blok 3 toch? U falek toch? Maar una sami abi. Met play aan unu. Alles gaat gewoon door hoor. Dus wie zo blok 10. Aantal DET.
Aantal de eten. Isap, geschiedenis, sweetie toch? Geschiedenis. Daarom. Ja, nou. Ik zie me pas een foto of mijn brada toch? Want Thomas kreki, maar mis krek toe. Want misschien want dame, en dan pot een origine. Je zoekt bij pot aan maar goed. Ha? Ik vond een liplek brada nga sa na mo usrefi. De seman die ze play echte man. Red Suriname. Toch? Hoe redden? VAP, hoor wat verkiezing. VAP met dagje uit, hoor wat verkiezing. En kan eens maar moest gaan strati, maar mi aan een strati, mi no lopjas maar gaan strati. Want nu gaan herkoven. Volgens, misschien was een uitza voor wat toema, mi no kade maning. Want mi no lop karwa maning. En het bitaki kande wo sabi. Meshi waloma na nga tu na nga dream fogong. En isabi want hij taki in een eerste programma A. Dat baka een aantal mo in een programma B. Dat je een tramang ama feta ke dressi boom. Dat minister hij kon leggen foutjes maar wat PG. Kom ik tegen wat santide. If you kra, you eigen ik nog aan teka spoiti, nog teken. If you not ready therefore, nog teken. Maar met actie na respecti, uno arki want to domang, want anta mana doma me kardema. Tak de juttes ma op, de tegis ma sani. Pat we loop vals informatie. Want we moeten arki alasani. Want we volgen aan van een injectie op de voet. Maar we volgen. Want we sma. Sa denk dat de lijkt kerkie. Na een bepaalde organisatie. Uno arki, uno waka baka de manisi. En met misere tak dodo sani. Uno waka baka mi. Uno doing. Uno waka baka leider se en mislei uno. Daarom heb ik me qua fout. Wat volgen en verbeter me. Mijn laboratorium. Want ik ben ook niet perfect. Ik ben een monoloog. Dus volgens wie Sranan, uno arki wan no ala sos Michael leggen. You know take a spoit. If you ye, if you kra, you is king. Say chayu. And nature say chayu. You know wango take a spoiti or you mofo lek mijaso. Dan ook take a spoiti of take a spoiti. Maar je gaat niet mensen opjutten. Je moet niet gaan, want je gaat doodgaan. Zijn verhalen. Mina realiteit. Mina taxa emotioneel. Met taxa rationeel. Uno moet zeggen arki de soort man die zie. Want de regering maakt zo'n fout ba. Er was zo weinig gecommuniceerd. Men is constant bezig met mensen. Maar de informatiestroom, de juiste informatiestroom, komt niet bij het volk. Ze lullen maar te lullen. Ze lullen om te lullen. Zo'n chocolade de Mars de lul. Voor mij dat je toen die chocolade Mars. Dat de tan lul. Wat verhaal voor €1. Dat we maken 5 uur langer. Alleen maar lul verhalen. Kom, kreeg regering. En laat die mannen die zeggen, if you want corona, go de dede. Nou, je vraagt to talk. Lek familie, jamisa go wa meedag. Dan met de afusiki.
Ik gebruik uw verstand. Het ano lekker altijd. Maar no go sam dondos ma. Dan is man lop me. Want met tijden openlijk van mij denk ik van mij denk. En dan ben ik qua fout in verbeter me toe. Om verbeter me. Isabi. Mota kwa sa baka. If a kondre disi. Bede de wagi sa de man rei. Ja toch? If a kondre bede wa wagi. Abe nak panya lang ateng ba. Da wagi be mek ome a riding. Ano so ye drai wa kondre ara. Mi breiti taka kondra mama shuti kondre furu. Ano wa wagi. Want lang ateng abe brokok ba. Toch? Wa banti bo dape. Wa fairblad bo de dape. Aso we drai wa kondre. Dus if a kondra be de wa wagi, abe klari. Katerdruk. Katerdruk. Temete ik ga kondre die. Het is leuk om president te spelen. En je mag president zijn. Met kondalen. Met al die beleidsadviseurs van je. Met alle duizenden beleidsadviseurs van alle ministers. Wat is het beleid? Is het een Surinaams beleid? Is het een Sranan beleid? Of is het een nepotisme beleid? Of is het een eigen familiebeleid? Of money making beleid? Met die chaprahas? Wat is het beleid? Maar in ieder geval, volgens Sranan, 9 juni, no, sorry, het is 3 dagen. Dan kolukov na bombal wasutu, of na orshada watra, of koru watra, wabif troen jamma, isata gromma, meka verstaan tak wo gwe, wo deete, sobsa. Want volgens mij, na ready sweet sopi, wo trowet ja gromma. Want mi wan sapsana verrassing. Ja, en jullie mogen niet weten. Ja, grote verrassing. Ja, grote verrassing. Biggie verrassing. Mensen, 9 juni. Biggie verrassing hebben jullie hoor. Je gaat veel geld krijgen. Benzine gaat omlaag. Brood gaat omlaag. Zou gaan omlaag. Kolukeren. Maar het is fake news wat ik zeg hoor. Dus laten we kijken 9 juni. Koko arki wansani. De man be dan niet keri volgens mij. Landbouwers. Wat gebeurt met ons landbouw? We moeten exporteren. Maar ik krijg een brief dat ik niet mag exporteren. Vanwege Koeterwals verhaal. Maar goed, ik kom erop weer. Maar arki ja zo. Arki is president uit Taki. Mina pota brief ete samchisi. Mo arki ja zo. Landbouwers. Je bij government ding toch? Of in een bij? Je bij government ding. Na eerste stand zou ik doen voor door de badaper. Hoe we puro a government ding in alle de landbouwer. Alle de landbouwers zijn prani. Dus sta je zie a kosten voor jou die a landbouw kunnen groeien. Na moro voor je prani. Moro voor je prani. A moro voor product je hoeft niet. Mooi zo. Maar van je jari je product kunnen doorzien. Want dat is nou een probleem. We beginnen dat je nou naar de Europese Unie. Nou we beginnen dat je naar de regering voor Holland. En we moeten dat je door. Sagop sa dat we gaan die laboratorium jaso naar Sranan. Laboratorium au gode naar Sranan in alle de district laboratorium gode. Tapsanderij laboratorium gode. Na Almina dape Abrasena Francais laboratorium gode. Dat alles aan is hij wil exporteren, de man onderzoek, de man die certificaat, dat alles aan voor jou kan gooien.
Dat inabi probleem. Dat we make money baka. Maar ook toe zou we doen dat na het district Taramaka, Koroni, Nanganikeri. Want afgelopen jaren met de minister voor Aruba, voor Curaçao, voor Sint Maarten, voor Trinidad, voor Barbados en alle de kondre die zitten hier, de ma abi stumsi furu yang vanudu, omdat toerist ay kon dat met 3 miljoen toerist ay kon in de eiland in Wajari. En zat de mensen abi vanudu yang. En bij yang de jaso. Dus zou we doen, we gaan een speciaal programma. Ano lep no no fa yung parani her de yung rokotranga de yung weri, we cari moderne kasseteelt. Moderne kasseteelt, peyo ko parani en kasi, peyo no abi furu, rokoman fanudu, peyo no abi dresi fanudu. Dai kisi fruktu, dai kisi gruntu, sai kanser na her grotapu. En alla dessa ni da we cari ko na Nikeri, en aan airport voor Nikeri, we gaan maken een moderne luchthaven. Dat hebben we cheap plane bekom, we krijgen een vrachtvliegtuig. Na alla je gruntu, alla je fruktu go dape, dan go naar Trinidad, go naar Curaçao, go naar Sint Maarten, go naar Aruba. Dat je go verdient Amerikaan dollar. Dat je go verdient Amerikaan dollar. President, ano ba president ito? You go verdient Amerikaan dollar. Yara, ala presigo kisi lab. Mani me deze minister hoor. Minister LVV, disi. Mogo yan dadelijk sibop garnalen baka. Ik ga dadelijk sibop garnalen gaan kopen hoor. Mo op hem kan soort winkri op een kaneta mara mogo bay. Da her wiki mo yan sibop sara. Her wiki dis na kusing. Ogo yan sibop. Uyere sang? Uyere? Volgers? Nikeri? Fawaka? Medoro amde de yara? Medoro? Namo actie uno, era? Atja. Vrachtvliegtuig. Alles gaat komen. En we hebben hoeveel dagen nog? 16 juli moet je antwoord. 16 juli moet je antwoord. Era? Volgers. Isabi, je moet soms lachen. Met lafu. Maar met erger misdrijf toe. Isab zei dit. En om arki bos bij mij gaan doen. Lockdown dit hoor. Arki. Voor mij volgens mij een leeswet. En volgens mij een aantal beleidmakers niet begrijpt een wet. Mami abi. Isab sana moro shootwan voor Sranan. In Sranan mo herhalen baka. De man zei ik heb juristen hè. En dan mijn werk zijn hem uit. Diezelfde juristen VAP. Diezelfde juristen NPS. Diezelfde juristen van Perchaya. Diezelfde juristen die ABAP overal hebben weggehaald. Want ze vinden ze NDP'ers. Die ook gestemd hadden toen voor Red Suriname. De sem man dat nou. De sem ano Libanees voor Libië. Ano Guyana man. Zij tak Engels of Amerika. Of Nederlandse diaspora. Na de sem very diehard VAP'er. Na de sem very NPS'er. Na de sem very percaya hoor na nga abab. Na nga watu trawang. Na watu bep. Wat a bep kono de. De sem man dat ay pot sangimi. Tak fauka chara kondre. Nankut wagwanga parte we kawa parte. En mishitak de man de. De man loba kondre. De man tak Roy Sranan. Concept kondis lazy. Dat we tak we roko nga alama. We roko precies na nga de sem chaprahas. We roko sem na nga de sem
De man zei, kan de juristen die geen moer weten. Overal, elke ministerie heb je juristen. Of ze worden niet goed gebruikt. Of ze gaan mee, zeggen ja, amen is goed hoor. Dat is een fout, dat is fout. Maar kom, arki jaso. Usabi, was tas, kom, maar heb je vlekken als boe uit. Want dadelijk doe met dat nonsens. Wacht even. Die is een pingo schrijf je bij. Die is een pingo. Ha? Fair ping. Die is een pingo. Look at dat jaso. Mina takala san direct. Wat wet de? Toch? En een wet. Wacht even. Even erg volgens mij. Kara san boto. Ja. Oké. Ja man. Miano jurist. Maar ik heb geweldige Surinamers. Wat agenda? Wat denk je? Wie Sranan? De man dat. De zijn NPS en ik met dat kan doen. Arki. Wet van 7 augustus 2020. Ja toch? Mino karala san Juni. Artikel 23, artikel 72. Mino hoeveel beter zijn. Maar onthoud datum. Wet van 7 augustus 2020. Oh, wet. Oké. Usaba wet toch? Een wet voor een COVID. Instelling crisismanagement team. Parlementaire crisiscommissie. Met kan wat zeggen. Stadia uitzonderingstoestand wet. De leiderscrivielijn. Informatievoorziening gedurende uitzonderingstoestand. Handhaving sancties op het niet laten. Handhaving en sancties op het niet naleving maatregelen. Bestuurlijke boete. Bestuursdwang. Ja, strafrechtelijke sanctie. Mekara jono. Gofe sebaga. Dayabi. Presidentieels besluit. Dus ja, wet. Hey, Pingo. Je moest dat op me apperen met takje. Want mineshi, want ik verbeter me toch, papa. Hé, bai. Je moest het verbeter me. Je weet wie ik zeg. Koluko, waar is hij? Ik verbeter me, era. Hij moet misschien een volg me. Arki. Dus je hebt een wet. Dat je hebt een presidentieels besluit. Jurista. Arki, look at jurista report, Jimmy. Dus dat scoot ook wat probleem. Ja, maar haal wat toe punt aan. Wat is aan komt tegen. Presidentieels besluit taki van 7 tot 4. Klopt dat? Minoru se bezig na een wet datum. Ja, klopt. Hij ude. Hij dapa me, hij me volgen. Ja, want mij aan een wet man. Maar mij want tegen is er een archibus aan tegen. Presidentieels besluit taki. Acht tot 4. Na besluit. Minister uit taki. Justitie. 7 tot 5. Ja? 7 tot 5. Dus president in een besluit. En de man ook een presidentsbesluit. Dus minister met een eigen wet. Of een eigen besluit. Dan keren naar Spaan. 7 tot 5 elkaar op. Dus een ondernemer. No sabi.
Want een ondernemer niet leeswet. Ama lukut op Facebook, ama lukut op Star News, ama want toen mati bella man. Dan hey, ik ga op een €7, dan gaan €5. Hey, MoneyGram of de kade Westen, hoe op een hoe kan op een €6 maand man? Dan €5 maand is mijn knap op ik ba. Dus je mag op een €7, maar dan gaan €5. Ja, ik kan begrijpen dat half 6. Dat mag lukken. Totale chaos. Juristen van kabinet, juristen van justitie. Mine suku trobiera. Want kondre hij draait naar een wet, naar een regels. Dat je nog kan verwachten voor wie Sranan, de hosselaars, dat de hoorde streefie. Ano kan. Dat was artikel 5, lid 2, sub 5, onder 4. A pingo die mij schrijft, zo juridische taal, jong. Maar goed. Ja. Dat de man taki, scout uit taki, slechts 1 persoon. Dus was maar voor een gezin, mag die naar auto. Was maar. Smai brief no. In briefi a wet sa president taki a besluit. Of in briefi des koutu no. Want tere tak smoko op, smok taksani. Dat de logo, want a wet, ay tak disi, a president a besluit ay tak dati. Dat de logo skoutu dape na. Para kalasani. Pero may go klages koutu aan dape. A Duitsburgland. Personeel no of a de karasan. Of HRM of a de karasan. Wansan no de in a president besluit toe. En in a wet toe. Tax koutu. Dus te na wanika to. Wanika. Dat hij apelago a broodje ja zo paramaribo. Dat hij mij dreigo terug. Is nergens geregeld. Ano de na wet. Ano de na president is besluit. Sorry. Dat fa. Mino wet is koutu edere. Maar unam suku probleem. Wat je wan loma se leesweb. Wat je sa wan soma sa sap leesi. Regering, communicatie, alle de maar roze val of van de kar, alles wat geweldig ding. Betrebe hoorde semma, betrebe hoor limbo. Dat je limbo, dat ja informatie na a samenleving. Want dat kan je ook gaan gebruiken, maar dat no more boom. Dat kan je wel zien taal no. Ja, dat kan de. Kan de. Want die communicatiediensten van jullie deugen niet. Ah nee, het deugt niet. In een artikel voor Scoto, artikel 3, lid 3. Wie Sranan? Te was Scoto, hou je aan. Amon weer pakkie. Amon weer grijs of blauw pakkie in politie. En van Scoto koren aan een burger. Ano mag. Ano kan. Ano dena presidentsbesluit. Ano dena in een wet toe. A COVID-wet. Buitengewone bevoegdheden, artikel 6. Ano de? Mi Johan tu santi de. Maar regering. Alle de man say abdape. De man luku de sandisi. Mi no wan ju shewan en mi rafel de sandis uitvoeren.
En mi rafelen uit. Dat we taki met you sheng op Facebook. Met you sheng op YouTube. Wat me oppo a wiseren naar volk ai. Ano kan. Je kan niet met je mensen zo omgaan. Wat er is aan toe? President, oké, dat je begrijpt. Hij geeft vrijstelling. No, alle minister mag je vrijstelling. COVID mag je vrijstelling. Aan ondernemers aan moest kies vrijstelling. No sap aan begin. Want man zei met voeding aan een sap aan begin. Waar is jullie communicatie? A hersafun a fregel. A trapu nabi spikri moro. Ala spikri mopo. De man fu uno e wakatap legi. De pranga say fado bragay. Mitak tupisi no mo. Tra programa misak fine moro juno. Era? Wat isap sanasan? In een strafrecht. Geldt het, is dat de Maikarasani legaliteitsbeginsel? Ja, legaliteitsbeginsel, sorry. Ja. Ascrivi. Artikel 1 van wetboek van strafrecht. Ascrif toe. Artikel 1 wetboek van strafvordering. Hij taka semsani. Maar a pingo pura la sanji mera. A pingo pura era. A sem pingo. Ano wat? Nas pingo fiapi. De pingo fiapi. De man zou puro. O feit dat de trajuristen en de beleidadviseurs. Sa busbedrijf. Sa sabe moro boom. De man tot draaien kondre. Ja toch? Want ze worden geleid. Ze worden geleid. Mino horen lang die volgers. Mino horen lang. Mi in span. Want dadelijk moet doen bepaalde uitlatingen. Ja, moet doen bepaalde uitlatingen naar de Finny. Taki. Mi lees wat aan toe tak. Er is al 100 miljoen uitgegeven voor ontwatering. Minister Owe. Je want tegen wie Sranan? Of kom in actie, minister Owe. Wat kan je met wat DNA laten schrijven van briefje? Iemand onderbouw a 100 miljoen per monigo. Je moet tegen mij soort roko doen. Je moet tegen mij soort gotro hari. Want tangano de locaties per migo. Niets is duurzaam gedaan. Jullie graven om te graven. Jullie graven voor corruptie. Jullie graven voor eigen vriendenbelang om ze te verrijken. 100 miljoen. Dan was Sarate. Jaar in, jaar uit graven jullie. Er is geen enkel beleid bij OW. Er worden miljoenen bij OW uit. Luka gebouw in Senangadorosi. Die mag taki naar regering. Maar jullie hebben ook regering. Het gebouw was altijd zo. Het is zo gebleven jaar in, jaar uit. Ik voel genoeg van het mij roko een soort hoedanigheid naar OW. Met Sheng. No meer 100 miljoen. Geven uit Baga. Aan ontwatering. Met al die ingenieurs die je daar hebt. Ik heb ze ook vaker gezegd. Ze zijn alleen maar waardeloze ingenieurs hebben jullie daar. Of ze une gebruik de man. Of une arki de man. Maar na zo. Misschien waardeloos. Dan mag je naar Roko voor verdienen money. Dan man is spannend volgen. Dan is spannend is maar toekomst weer. Dan is spannend is maar platoon. Dan is spannend nog maar bij sumo. Want Yusra Taki
tak yo straf desma. Im look mo say taki. You mofo say pot desan say tak ina natuur. Look mo tan natuur no strafu ras. Do wanyang pitcha lang abami ma ano luk dalek. If you grab sa may taki. 100 miljoen go in watra baka. 100 miljoen gana automaticande. Ja toch? Want het is weer een vriendjespolitiek. Eigen ik politiek. Dan de money dat go. Minister. Owe. Potent op je page. Leg van je takt op je page. Potent op je page. Per 100 miljoen go. Sot gotro diki. Sot aannemer kisa roko. En a roko nog ba. Ik kan geven 40 miljoen no mo. 40 miljoen. Dan me sorry sa me doen aan 40 miljoen. Une roko gi usrefi. Une roko gi kondre. Una ati gi kondre. Une vier gi kondre. Jullie vreten en vreten en eten en eten. Ano sar ete. Ano sari. She want to fake account volgers. Zij schrijft als lolo, wat mine lo blok to. Une lo schrijft zelf meer. If want informatie me, u go informatie van meer. Mine begi, wat man potak mi go begi bouta. Omdat bouta, mine begi no ang wis was meer. Misa go begi. Go aksi bouta en mi begi. Go aksi wan mam en mi begi. Go aksi brezo en mi begi giwan roko. Mi, dis nan kusi. If you want sap moro furu. Go aksi asis gaya din. Sabe bidami an. Baka verkiezing. Sabi tijgen. Go aksa man. Dus de man zei pot. Waro Roma tap misani. Hoe kan tapoti? Maar onderzoekte we taksani. Want mi dis man en begi no wama here. No wamang. Mea bumbu verstaan. Van me make money. We sta tukholu wadi. We sta 50 cent wadi. Me nya aladi en me make money aladi. Maar disi. No one leider. En kom ik tegen hun volgers. Wie Sranan. Mi heb allemaal afding. Mi heb NPS. Mi heb NDP'ers. Mi heb VHP'ers. Mi heb Partialu. Mi heb wat lo. Bep. Allemaal mi heb. Want mi be wan boom sweet wie Sranan. Maar mi shitak ano luk. Mi last meeting. En mi ano tramang. Sabe bari. Tak mi mek toilet. Mi mek dis na NDP. Gebouw na Oser. Mi ano type dati. Mek Bouterse vertel je. Mek meneer Heuvel vertel je. Mek meneer Winter vertel je. Mi ano de wiswas man dati. Zij tak te met doen sa. Me doen na ala lobby. Me lobengi wisra na. Me lobengi me doengi mi partijsma pistem dape. Mine sersma. Me fu wermi ede na fake account tak sani. Dat te me piki uno a piki mi moro. Omo se app mi gewoon. Mi nummer de tap mi page. Im app me. If you have bal. If you have minder pretty. Then gewoon app me. Dat we taki. Lek van meneer Wolf. Daarom heb ik respect voor de soort man die zie. Maar je zegt contact fake. Je contacti. Je niet zou om me doneren samiji soort partij miji. Maar mine ser partij. Mine do. De man kies dit ding. De man kan gos dong. De man tandra in een box. De sema da wisrana. Met takken aan me biggie mofo. De semsma sa stel teleur nou naar NPS, naar VHP, naar Partialu, naar BEP, naar JA. De naar JA de nou. En de man dat ati kisrana. De man wat je change kisrana. En ze zeggen geen enkel functies ook. De man op grab functies. Wat me lukos aan toe toch? En de man een racist. En de man dat wat van nodig. En daarom de man is gima bribi. Tak jere na kogo gi wisrana.
Coachare nanku. Maar we potia fesi no de. Want de man is rancuneus. E de man sasma na de man de man bigi spau ede. Maar mo tego no. Te poti. Jere no, uno sap mi achtergrond. If one sap mi achtergrond. Go informeer. Jere? Go informeer. No ko play waka strati manjimi. No ko play ondergro manjimi. No play wako jamandisi. No doing. En no bedreig. No bedreig. Era? Want this man ek was koud era. Kan go na omes koud bureau de mij take me. This man. Ik kan go na omes koud. Mi nego na papiragi. Mi. Utapu era. Utapu. Actie wat is aan pakiraf mi dan helaas. Maar goed. Mensen, volgers. Laten we kijken. Zo op sa. Maar ik kan beginnen tegen no. Ik kan tegen wasani. Vanaf Monday. Vanaf Monday aus Spang echter. Ja? Met actieregering wansa nomo. Communiceer na ngay volk. Wat tanga no? Isa ames mano ya meti? Tanga no? Isa ames mano man bij groen tomorrow? Dat we kom na een lul verhaal. Walis iwa yari. Tulis iwa yari wako prat pakket. Uneshi saip zijn na kondre. DNA leider. Uneshi saip sa. Unama opu mofo. Unama go takken de leider so poti. Grab tek taki. Ano next. Fuhora taki. Na meka taki. Kies black. Dat nou een challenge. Dat nou een san. Mananga. Era so isi wan taksan sang. Arrogantie ne chawa. Wat volk era. Arrogantie. Ja toch? Want no web sanga 12 en 13 auto. Om mijn lijf wacht, want mijn vrede. Wie Sranan moest volg me. Moest share de video with me. Mix ma wiki. Mix ma wiki. Kan de. Wat ano una bepal al libija. Tapagron tapu puswiti Sranan. Kan de tamara migwe. Kanan natuur takiere no nanku betre ko era. Kona hemel, kona nature fu epetrafasi. Ma boskopu mustango doro. Watrawang muskabora. Fu chara boskopu sa me chakong. Mino trouwen voorzitter of een leider. Dan mina mek de chichi leider. Dan mina mi quick favor. Daarom jongeren. Sluiten jullie aan bij Wie Sranan. Over een paar dagen dan was je de key-personen. Want we zijn voorzichtig voor potisma. Want we sap tak de go. Maar me begeister dem af me. Tak no mek de kom bij unu. Want een walish op bij unu. De ser Wie Sranan. Die alla je libi sa je do. Alla je chim sa je mek de chim sa je mek chim. Want de diamanti egwe. Te go to egwe. Te udu egwe. Wat houden jullie over? Mek regere potwang. Lees. Lukus ma de man say sende sangwe. Omen Sranan verdien. Sranan no sabtak omen diamanti egwe.
Sranan sap tak kwam plaka diamanti gwe 2 mo. Aser na Engeland. De man apa informatie. Wat blaka diamanti gwe Engeland. En we actie mi van mi sabi. Maar te abi netwerk. Te abi international termen onderzoek sani. Da amai pote gewoon Suriname. Da pa ma fene. En regering no sabi. Regering. Da mi pche e pina. De pche universiteit no sape de roko. Te stuka af. Regering. De orusman no sape de. Want trouwens bigi jump up ba. Trouwens kines. Trouwens 3 gram zo. Samen jere. Mi no want tak alles aan die jaso. Men krijgt heel veel informatie nu. Regering mi ati e brudu. Mi ati e brudu. Die wisrana. En you is dom. En drink you black label. You is dom. En ja you doxa. You is dom. Yang gefileerde kip. Nang een gefileerde vis. Dan mi mia ke popo. Ashwiti galara. Maar men yama ke popo don't de. Want mina mama zei kom ik tek gisma pakket en make foto na nga film op Facebook. Ik ben niet bezig met sensatie. Lek wel aantal uno. No machine says mi taki. De mij pot sticker gides ma fesi. Deze van komen wij na. No poti. Do you roko, you know a boeman, you know a social man, mi sap you. Maar met politiek nog gebruik, a piece that for you. Say you boom. Mi sap you boom. Ano tira mi sap you. Maar man pot desma, en make misbruik voor de potisma. No doing. Want I know you ga hard eet, mi sabi. Maar met politiek no doing you, voor potisma, na een pakket. Want alas man sap tak yung bu atisma district voor komen wij na. No doing. Alas mo nyayu. Mo tegi chocolade marsani. Imak sabi. No mek besbreak voor desma say ko giwap ching brede. No doing. En me bar ala desma say mek misbreak voor desma disi. Uno do desandati. Of dat die gas maar 100 golo. Of dat die gas maar 500 golo. Dat je pot op Facebook. Je want soort op Facebook. Van je valk politicus. Met de libis matak. Huis aan huis. A mofo voor mofo kranti. Met des maar dat tak. Met des maar dat je a zegen. Want if na midis na kusi mus krapu. Dan be krapera 20 jaar. Ala orusa me be po Juni. Mina do des handati. Maar strati sabi. Toekomstweg sabi. Rangulaweg sabi. De man sabi. En zo is aan een misref ego. Mi ab de man misa me push. In a beauty. A hoor mi hoorde. In a tori food. Ano hanisha. Jakri. A hoor mi hoorde. Anas vanam ni keri de bonyameng ba. Vanam ni keri de bonyameng. Mental no libasani. Zes nog een politieke keuken. Je zou toch Adina Arena, libas ma. Zij is echt een politieke keuken. Dus mensen, ko doe politiek. Ko tja bewustwording. Maar we moeten wel één ding hebben. If we no bondru. If we no taki. En zo met het bij herhaling. Ik blijf het zeggen. De semma die zo komt. En we leggen uit. 16 juli. Samen bedoel. En we leggen uit. In Paki. We leggen uit. Me kan we Sranan. Het is al officieel dat we dienen een politieke partij in. Een bestuur dekbaar. Je gaat ook kennis maken met het bestuur. Met wie Sranan bestuur. Ha? We met kennis aan de man. Maar. If we no bondru. If we no takang ons refilek bradangasa.
toch? Behoud van cultuur. Daarom is het alle soort feesten day. Wie Sranan day, regering. Een wie Sranan dag. Een week lang. Met alle Surinamers. Alles soort eten, drinken. Dan ga je een volk inrichting krijgen. Maar als je oru apart. Die dag, dat dag, die dag. Alle soort dagen. Wat ook niet goed is. Regering. Maar wie Sranan dag. Of een wie Sranan week. Waar wiki. Leg van de man naar China. Waar wiki. Dan loop je one volk dat je noemt. Dat Sranan uno kan dewa unicum in a grond tapu. Wie Sranan dag. Maar nee toch. Want dan aan kusing kan. Ja. Dat aanhoudelijk. Is dat wie? Maar goed. Mensen. Lobby wa. Nog bedankt voor het volgen. Wie Sranan buitenland lobby. Share. Blijven share. Ook mijn YouTube share. Kolobus Refi. Tot de volgende uitzending. Dan ben ik live bakken. Ik ga jullie op tijd melden. Dan ben je druk, hustle. Wat een koers op. Dus we hustle morgen. Ja. We gaan produceren morgen. Ja. Maar hoe dan gaan we volgens, als er wat is. Ik ben toch wel verkeerd. Ook kan app me altijd. Eerst volgende uitzending maar verbeteren. En even op ideetjes geweest erna. Zeker weten, mijn appnummer is bekend op mijn page. En ook kan app me altijd. If je ziet dat ik nog geen antwoord direct, dan zeker moet je antwoord aan mij de bezig. Ja, hoe lobus refi, hoe voorzichtig. En if je nou wat ik spuitje, dan kan je eigen ik. Dan kan je. Dat je nog niet ready daarvoor. Maar mix man no love you. Ciao, ciao. You sweetie, making you horny. When I saw I've been there, when I